Wordt het grootste zoutwatermeer van West-Europa, het Grevelingenmeer, zoet? Het zou een radicale ommezwaai zijn. Want de nood is ontzettend hoog, dus als men eraan begint, zou het binnen 5 jaar gerealiseerd kunnen zijn. En verder in deze uitzending. Niet gebruikte huurwoningen voor vluchtelingen. En speelgoed voor je 90ste verjaardag. Goedenavond. Volgens deskundigen kan alleen een radicale ommezwaai het Grevelingenmeer nog redden. Het zou dan een zoetwatermeer moeten worden. Op de lange termijn is dat het beste voor de natuur en de landbouw. Dat stellen 2 deskundigen van het kennisprogramma Zeespiegelstijging. De waterkwaliteit in het Grevelingenmeer is nu heel slecht. Daarom liggen er plannen om weer een open verbinding te maken met de Noordzee. Maar dat is geen goed idee, vinden deze deskundigen. Het Grevelingenmeer is het grootste zoutwatermeer van West-Europa. Een voormalige zeearm die door de Grevelingendam en de Brouwersdam afgesloten is van de Noordzee. Dat gebeurde in het kader van de deltawerken. De Grevelingen was zout en is dat ook gebleven. Ondanks plannen in de jaren 70 om er een zoetwatermeer van te maken. Verandering geeft natuurlijk weerstand, maar het verzoeten van deze Greveling is niet doorgegaan vanwege de kaderrichtlijn water die toen kwam, omdat het Rijnwater niet van voldoende kwaliteit was. Men heeft het toen zout gelaten, het werd helder en zag er geweldig mooi uit, maar nu komen we er uiteindelijk achter dat van de biomassa hier in het water, dat er nog maar 25% van over is en dat er hele diepe delen helemaal zuurstofloos geworden zijn. De kwaliteit is beroerd. De kwaliteit van meerdere wateren, zoutgehouden wateren in Zeeland, die gaat zienderogen achteruit. Nu is het plan om een opening te maken in de Brouwersdam om de Noordzee weer toegang te geven, met zijn eb en vloed. Maar de plannen om de Noordzee weer toegang te geven tot de Grevelingen vindt Borm een heel slecht idee. Die zijn ervan uitgegaan van het water is zout en het blijft zout, het klimaat blijft hetzelfde en met zeespiegelstijging is geen rekening gehouden. Je kunt natuurlijk onmogelijk zo'n groot water, zo'n binnenlands gelegen water, in open verbinding houden met de zee, terwijl de zeespiegel gaat stijgen. Dat zou betekenen dat de zoutdruk hier overal nog verder toeneemt en dat zou alleen maar rampzalig zijn. Niet alleen voor de mens, maar ook voor de natuur. Op het Grevelingenmeer zijn ook nog beroepsvissers actief. Die moeten er niet aan denken dat het een zoetwatermeer wordt. Als ik aan de mannen vraag wat ze willen, dan zeggen ze van ja, het is nu zout, we weten waar we aan toe zijn. Wat we kunnen, wat we mogen, kiezen voor safe. En die zeggen van we weten wat we hebben en laat ons dat maar houden. Maken wij het nog mee, een zoet Grevelingenmeer? Dat zou heel goed kunnen, want de nood is ontzettend hoog. Dus als men eraan begint, zou het binnen 5 jaar gerealiseerd kunnen zijn. Het is 3 maanden lang met redelijke afvoer zorgen dat met redelijke rivierafvoer hier zoet water naartoe laten stromen. Dan is het zoet. En op dat moment is er eigenlijk geen water meer nodig vanuit de rivieren, omdat we toch te maken hebben hier met een neerslagoverschot. Dus er zal vanuit de Grevelingenmeer zoetwater naar zee geloosd worden, dan dat we nog zoetwater in moeten laten als dit eenmaal verzoet is. Maar of dat er ooit echt van komt, de tijd zal het leren. Woningcorporaties Beveland Wonen en Zeeuwland stellen woningen beschikbaar voor vluchtelingen uit Oekraïne. Een stuk of 35 is de bedoeling. De corporaties hebben panden op Noord- en Zuid-Beveland, Walcheren en Schouwen-Duiveland. Voor de vluchtelingen wordt gekeken naar woningen die normaal niet in de verhuur zouden komen. Sloopwoningen bijvoorbeeld, die tijdelijk kunnen worden bewoond. Of ruimtes die nu niet gebruikt worden als woning, maar daar wel voor geschikt te maken zijn. Zeeuwse middelbare scholieren hebben de afgelopen weken onderzoek gedaan naar fijnstof. Hele kleine stofdeeltjes in de lucht die slecht zijn voor de gezondheid. De leerlingen gingen voor het onderzoek op pad met een snuffelfiets. Nou, we kregen van de gemeente en van school kregen we een meetkastje en dat hingen we dan aan onze fiets. En dat was het eigenlijk, die ging gewoon vanzelf aan als je ging fietsen. En dan bleef de ander, die bleef dan op school en die kon dan ondertussen de resultaten bekijken. Leerlingen uit Goes presenteerden hun bevindingen aan de provincie. In hun stad lijkt het wel goed te zitten met de hoeveelheid fijnstof. We hebben de normen opgezocht, maar over het algemeen ligt de fijnstofgehalte in Goes gewoon onder de norm. De leerlingen waren best wel enthousiast over het onderzoek en er worden goede cijfers verwacht. Met welk cijfer zijn jullie tevreden, Mark? Een 10. Ja.
Een man uit Middelburg is gisteravond bedolven onder een lading ijzererts. Nadat hij daaruit bevrijd was, is hij naar het ziekenhuis gebracht. Volgens de politie klom de 28-jarige man bij overslagbedrijf Ovet in Nieuwdorp op een berg ijzererts die daarna instortte. Onbekend is hoe het nu met hem gaat. Je hebt alles al en wordt 90. Wat vraag je dan nog voor je verjaardag? Geld voor speelgoed, dacht mevrouw Doedens uit Goes. Ze schonk het geld aan het ADRZ, dat er wel raad mee wist. Kinderen hebben het ook nodig, speelgoed. Vandaar dat ik dus het geld wat bijeengezameld is, overgemaakt heb naar het ziekenhuis. En dat was mijn echte cadeau voor mijn verjaardag. Van de familie, vrienden en vriendinnen en mezelf. Ja, vanaf morgen is alles uitgepakt en kunnen de kinderen tijdens het wachten in het ziekenhuis met al dat nieuwe speelgoed spelen. Hij is barkeeper en muzikant en ook voorganger van de Rafael-gemeente in Goes. De 35-jarige Joshi van Veen is een van de jongste predikanten van Zeeland. Mijn moeder die is theoloog, oud-testamentica. En mijn vader maakte altijd muziek in de kerk. En zodoende heb ik het van jongs af aan wel meegekregen. Maar het is wel voor mij een uitdrukkelijk eigen keus geweest om te zeggen, ik ga ook daadwerkelijk werken in de kerk. Ik ben daar niet in geforceerd door mijn ouders of zo. De reden dat hij uiteindelijk ook theologie is gaan studeren was tweeledig. Voor mij was de combinatie denk ik enerzijds van passie en aan de andere kant frustratie. Nou, dat had ik wel met mijn ervaringen in verschillende kerken. Als kerklid, zeg maar. Maar ook een stukje passie inderdaad. Van, hé, wat kunnen we voor moois neerzetten? Dat is eigenlijk de term waar Jezus het vaak over heeft. Het koninkrijk van God bouwen. En men heeft het vaak over de kerk als die 1,5 uur op zondagochtend. Terwijl Jezus altijd spreekt over het koninkrijk. Dat heeft te maken met een lifestyle, met iets dat je samen bouwt. Tijdens zijn werk als predikant maakt hij gebruik van het zogenoemde K3-principe. Ik geloof absoluut in de kracht van beide mensen zijn. In de kerk, maar ook in de kroeg, ook bij de kapper. Nou kom ik daar niet zelf, want ik ben mijn eigen kapper. Maar je snapt wat ik bedoel. Maar je komt wel in de kroeg. Ja, en daar dus horen wat er leeft. Want hoe sterk is het als je een boodschap kunt brengen waar je de ja-maars kunt weerleggen. Of in elk geval kunt proberen een antwoord te geven die een stuk vrede geeft in het hart. Ook maakt hij veelvuldig gebruik van social media om mensen te bereiken. Je zou kunnen zeggen dat ik het vrij modern aanpak qua communicatievormen. Maar dat ik, ja, je zou me wel gereformeerd kunnen noemen qua visie op de schrift, op de Bijbel. Dat is wel waar ik wil uitkomen. Hij wil zijn geloof dus graag delen met anderen, maar wel op een positieve manier. Terecht dat de term zieltjes winnen een vervelende bijsmaak oproept bij mensen. Maar in wezen, als jij overtuigd bent van iets wat goed is voor iedereen, ja, dan is het mijn innerlijke drive, noem het roeping, om dat uit te delen. En als je dat op een goede manier doet, dan is het geen vies woord. Dus inderdaad, ik wil zielen winnen voor Christus. We will stand in awe of the one who breaks the chains. Om het tekort aan personeel op te lossen zijn zorginstellingen niet alleen op zoek naar nieuwe mensen. Er wordt ook gezocht naar technologische oplossingen die het werk van medewerkers makkelijker maken. Zo doet zorginstelling Westerduin in Burghaamstede dit jaar een proef met een bedsensor bij ouderen. Die moet de nachten een stuk rustiger maken voor bewoners en personeel. Onder het matras bij het hoofdeinde ligt de sensor. En deze die registreert of een bewoner in rust is, of dat hij beweegt, de hartslag en de ademhaling. En bij rare activiteiten ga je kijken. Het verzorgend personeel kan de gegevens van de sensor aflezen via een app. En mocht er iets ongewoons gebeuren, dan krijgt het personeel een melding. Hierdoor worden bewoners 's nachts minder gestoord dan voorheen. Dan liepen we sowieso 3 controlerondes per nacht. En je keek in iedere kamer. En op dat moment werden de bewoners soms wel eens wakker. En die bleven de rest van de nacht wakker. Nou, ze lopen er nog wel 3,
Maar het is niet meer zo dat we in iedere kamer hoeven te kijken, omdat we op dat moment aan het systeem kunnen zien wie er in bed zijn en waar we dus op in moeten spelen. Ja. En waar doe je de controlerondes dan nu nog voor, als je dat toch al vanaf hier, vanaf deze tafel ook al kan zien hoe het ervoor staat? Ja, het blijft een systeem, dus je moet ook nog een beetje vertrouwen op je eigen instinct. Hiervoor hadden we een uit-bed-alarm. En die ging al af op het moment dat er een dekbed op de grond viel of een been uit bed viel. Maar dan gaan ook alle lampen aan. Ja, en dan zijn ze gelijk klaar wakker en denken ze dat het dag is en willen ze eruit. Ik denk dat het alleen maar meer technologie gaat worden in de zorg. Zeker met het huidige personeelstekort. Wat ik ook nog in mijn achterhoofd heb is de heupairbag. Dus op het moment dat mensen vallen, zeg maar, dan klapt er een soort airbag uit in de onderbroek die ze aan hebben. Daarmee kan je weer heupfracturen voorkomen. Dat zou ook nog iets moois wezen. Ik praat erover verder met verslaggever Jan-Jaap Corré. Ja, handig ding, zo'n bedsensor. Ja, zeker. En ook noodzakelijk om de zorg zoals we die nu kennen beschikbaar te houden voor iedereen. Want het personeelstekort is nu al zo'n 5%. De verwachting is dat die oploopt naar zo'n 25% in 2030. En dat betekent dat het werk dan met een kwart minder mensen gedaan moet worden. En dit soort technologieën, zoals de bedsensor, maar ook de heupairbag, zoals die genoemd werd in de reportage, ja, die zorgen ervoor dat er minder ongelukken gebeuren, dat er minder breuken zijn en minder letsel dus. En dat betekent ook voor minder werk voor het personeel. Ja, nou kan bij die bedsensor het personeel bij wijze van spreken 24 uur per dag kijken wat bewoners aan het doen zijn. Heeft dat nog met privacy te maken? Ja, dat mogen ze niet zomaar doen. Daar moet toestemming voor zijn. Dat vragen ze aan bewoners of aan de familie. Van, ja, waar mogen we nou zicht op houden? Hè? Bijvoorbeeld als ze naar hartafwijkingen of ademhaling willen kijken, moet allemaal apart toestemming voor gevraagd worden om die privacy te waarborgen. En het is ook niet zo dat er alles opgenomen wordt, dat dat ook bewaard wordt. Het is echt voor registratie voor op dat moment, zodat er ingegrepen kan worden als er iets aan de hand is. Nou is dit een proef, maar ze gaan ermee door, denk ik. Ja, ze zijn enthousiast bij Arlevo inderdaad. Ze vinden dit een mooi begin. Gaan nu kijken of ze het bij alle locaties willen gaan doen. Maar als je de eerste reacties zo hoort, zal het mij verbazen als ze er inderdaad niet mee doorgaan. Dankjewel. Er was vandaag bijna geen wolkje aan de lucht, maar heel warm was het niet, want er stond een stevige zuidoostenwind en daardoor voelde het kouder aan dan de 9 tot 11 graden die het was. Vannacht neemt die wind af, dus morgen is het aangenamer, want ook dan is het zonnig en het wordt 12 tot 14 graden. En dit was Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.